Nou ja, het weer doet natuurlijk heel veel. Hè. Het is een prachtige dag. Ook weer een hele mooie route vond ik het zelf. Een beetje van het 6, 7 jaar geleden, dan tegenovergestelde richting door de Voerstreek. Een hele mooie vergezichten. Ja, Limburg is gewoon een heel mooi stukje natuur. Ja, ik ben trots dat we het weer voor elkaar hebben gekregen. Mountainbiken moet je eigenlijk tegenwoordig al op een hele jonge leeftijd leren. Want zeg maar, wil je ooit überhaupt een World Cup rijden, dan heb je gewoon skills nodig. En skills is techniek. En dat leer je het beste op een jonge leeftijd. Als je valt, val je heel soepel. Op een oudere leeftijd wordt het al allemaal iets kritischer. Dan zijn mensen voorzichtiger. Maar dat wil niet zeggen dat je op oude leeftijd niet nog heel goed kan mountainbiken. Maar ja, hoe jonger je daarmee begint, hoe makkelijker dat je het leert. En daarom is het heel belangrijk ook dat er bikeparken zijn, dat er pumptracks zijn. Dat er voor de jeugd iets aangeboden wordt, dat er in een soort club of een vereniging getraind kan worden met begeleiding in het begin. Dat soort dingen is gewoon heel belangrijk. Ja, sinds dit jaar heeft hij zijn eigen bikepark en dat is wel heel uniek. Dat houdt ook in dat er voor de jeugd, maar ook voor de ouderen skills getraind kunnen worden. En vooral zo'n bikepark, dat trekt heel veel jeugd aan. En dat is waar het mountainbiken mee begint. Nou, we kwamen er vandaag 2 keer langs, de heen- en terugweg. Ik had gedacht, misschien leggen ze wel een route eroverheen, maar ik heb er niet op gereden, maar het trok wel heel erg om er een keer overheen te willen rijden. Ook MOZL heeft tegenwoordig een framesticker. En met die bijdrage worden 500 kilometer mountainbike routes hier in Zuid-Limburg onderhouden. En dat doen 400 vrijwilligers het hele jaar door. Dus koop die framesticker en dan rij jij ook over mooi onderhouden mountainbike routes.